Speciaal voor de proef had Wonen Zuidwest-Friesland 2 oude hierhoezen beschik besteld. On het ene hoes is neerdien, het andere hoes had buizen in de moorden en op het dak, maar wetter dat in de groen verwarmen wordt. De actieve skill nemen ze dat bij het installatiebedrijf. Het unieke van de actieve skillisolatie is dat het eigenlijk een hele andere manier van isoleren is dan normaal in Nederland. Je wordt de wenning aan de buitenkant verzoen van een wettervoerende laag. Als we de buitenkant altijd op 10 graden houden op het moment dat de temperaturen buiten leger binnen als die 10 graden. En wat is dan het voordeel ten opzichte van gewone isolatie? Het voordeel ten opzichte van gewone isolatie is dat het eigenlijk een volle tinnere laag is. Je hebt volle minder dikte nodig. Plus dat we verwachten dat de energiereductie volle hoger is ten opzichte van traditionele isolatie. Troch het hele huis binnen 45 meerpunten die het komende jaar hield het vergelijken worden met het huis verderop aan de Riesterdiek. Al die sensoren die houden alle gegevens terug aan deze regelaars en je wilt alles opslaan zodat we zo volledig mogelijk beeld hebben van alle gegevens. Maalkoor had wij in Zuidwest-Friesland 2200 wenten. De proef in Bakhuizen werd daarom met belangstelling volgen. Maar het is nog te gauw om de nieuwe techniek bij Orenhuizen te passen. Er zitten al wat kosten aan. Nou, en hoe kun je op plaats toch een manier hebben dat zij van ik kan dit toepassen in meer wenningen. Nou, wat moet dat kosten inderdaad om dat te doen? Op termijn zorg ik daar zeker mogelijkheden in. Maar de beste situatie is denk ik nog toepasbaar skierlijk in Nijbouw. Oer een ier maar duidelijk wijzen hoeveel stroom en gas je echt besparen kunnen. Maar warm wetterbuizen in de morgen en op het dak.